Goedenavond, of zoals ze hier zeggen, howdy. We zijn inderdaad helemaal naar Texas gekomen om deze Honda GL 1800 Goldwing te testen. Nu, de Goldwing naam is een iconische naam in het Honda-gamma. De motor is er al sinds 1975 en toen was hij al vernieuwend. Maar nu is hij dat zo mogelijk nog meer. Honda heeft hem helemaal vanaf nul opnieuw opgebouwd met een nieuw frame, een vernieuwd blok, helemaal gewijzigde ophanging en heel veel elektronica ook. Nu, als we die vier blokken gaan bekijken, dan zien we dat de Goldwing op bijna alle vlakken vernieuwend is. En we moeten misschien wel beginnen met daar vooraan die hele speciale voorvork, een double wishbone voorvork. En dat is iets wat we in de autowereld wel vaker tegenkomen en bepaalde motoren hebben al vergelijkbare systemen. Maar dit is een van de sterkhouders van de nieuwe Goldwing. Hij rijdt er heel zacht door, heel precies, met vooral ook heel veel comfort en weinig trillingen. En dat is wel kenmerkend ook voor dat andere belangrijke onderdeel van deze motorfiets, het Flat Six 6-cilinder boxerblok. Nu, Honda heeft die motor al een hele tijd gebruikt. Nu is er een nieuwe versie van gekomen, eentje met 4 kleppen per cilinder. En dat wil zeggen dat dit blok een stuk potenter is, een stuk hoogtechnologischer ook, maar ook wel een stukje zuiniger. En die zuinigheid die leidt ertoe dat de benzinetank kleiner geworden is. En daarom is de motor op zich ook een stukje compacter weer. Je zou kunnen denken, nou dan gaat de autonomie verminderen. Wel, dat is niet zo, want een lager verbruik en ook de lagere luchtweerstand door de nieuwe aerodynamica zorgt ervoor dat dit een heel zuinige motor is. Het is een 1800 cc en tijdens de test die we zo pas gereden hebben, kwamen we aan een verbruik van ongeveer 6,5 liter op 100 kilometer. Gaan we naar de rest van de motor kijken en dan zien we dat hier een hoop bagagemogelijkheden op zijn. Nu, dat is niet voor elke nieuwe Goldwing het geval. Alleen de touringversie en de luxe touringversie die gaat deze topkoffer hebben. Het maakt ook wel een prijsverschil. Als je voor de touring gaat, betaal je om en bij de 32.000 euro. Ga je voor de basis of de bagger-versie, zoals die wel eens genoemd wordt, dan heb je enkel de zijtassen en ook een stukje minder comfort. Dat wil zeggen dat je een minder dure motor hebt, rond de 26.000 euro. En het gaat altijd maar verder tot je uiteindelijk bij het topmodel komt. Dat is waar wij hiermee gereden hebben. En daar zit ook een airbag in verborgen. Dat is een technologie waar Honda een eerste mee is en die we nog niet kunnen uittesten hebben, maar het voegt wel een heel stuk aan de veiligheid toe. Moeten we nog afsluiten met ons af te vragen hoe die motor rijdt? Wel, we hebben hier in Texas een kleine 600 kilometer gereden. We hebben vrij koud weer gehad, wat ons toegelaten heeft om het verwarmde zadel, de verwarmde handvatten en het regelbare windscherm te volle te gaan benutten. Maar het heeft ons ook vooral toegelaten om de motor op alle vlakken een beetje te gaan testen. Koude ondergrond, goede grip van de banden, wendbaarheid in het toch wel vrij drukke verkeer hier en natuurlijk een heel groot rijcomfort. En dat is alles waar het bij de Goldwing om draait, al sinds het begin in de jaren 70. Daar gooi je die elektronica bij die Honda nu toegevoegd heeft met ABS, met een tractiecontrole, maar ook met een heleboel extraatjes voor het comfort. Er zit een hele goede stereo op bijvoorbeeld. En dat gaat gek genoeg wel heel goed samen met motorrijden. Je zou vermoeden dat het moeilijk is om naar muziek te luisteren, wel als je aan het cruisen bent op de highways en de freeways, maar ook op een Belgische snelweg, dan is het toch wel aangenaam om naar een deuntje te luisteren. Slotsom, Honda heeft de Goldwing vernieuwd, fel verbeterd en uiteindelijk is dit een motor geworden die in zijn klasse zo goed als foutvrij is. Je kunt bezwaren gaan maken tegen een hoog gewicht. 360 kilogram is niet niks. Nu, het is de verdienste van Honda dat de motor aanvoelt alsof hij wel 100 kilo minder weegt. Dus hij rijdt makkelijk, hij rijdt vlot en hij rijdt vooral zonder al te veel inspanningen. Dus als we het eindrapport voor deze nieuwe Goldwing bekijken, dan krijgt Honda zonder problemen een A-attest.